Aan de opknapbeurt ging een kleurhistorisch onderzoek vooruit. Om te zien wat er als eerste onverven ziet op de lambrisering, maakt restauratieschilder Jilt Heidstra deze saneemde kleurentrap. En dan ga je met een scalpmesje, pel je laagje voor laagje, pel je het verfpakket af, ook maar zeggen. Dus je begint bij het begin en je schurwel dit binnen wit. En dat gaat verder naar de donkere. En dit is binnen de oudste kleur. Zo komt het weer in de originele kleur van Santje 30. We hebben een kleurzacht die er heel dichtbij komt, laat maar zeggen. De kleur die verkleurt het altijd onder al die laren ter de heren heen. Onder de heren. En ik bedoel, het is altijd een beetje natte vingerwerk. Maar je probeert het wel zo goed mogelijk te pakken, die kleur. Nou, en dat wordt dan de basis en die ornamenten, die versieringen en al hier, die krijgen dan weer een andere kleur? Ja, dat is in 3 tinten schilderd. En ja, dat komt er als een hele roze uit te zien. Wat voor invloed dat op de politiek had hier in Haas? Ja, ik kan net zo volle verstand van politiek, maar... Hoe bijzonder is deze klus voor jou? Nou, het is heel bijzonder dat je weer naar die oude kleur gaat. En het is natuurlijk een prachtige gebouw. Het is een eer om hier ontdekt te wijzen. Je bent wel met een stukje geschiedenis bezig. Dan moet er een soort plamuurd worden? Nou, het valt wel mee. Maar er moet altijd plamuurd worden. Hoe oud het hout ook is, het werkt het altijd. En, er komen altijd barsten en scoren. En, het maakt al een beetje netjes. De staat van de hele Rietzeel is aardig? Of? Ik vind het heel knap, ja. Maar het is 20 jaar geleden is het al een keer ompakt, de plafonds en zo. De hele opknapbeurt neemt een week als 4 in beslag. Dan worden ook orenpatten van het gemeentehuis schilderen.